De baai van Assens. En de Asmara voor anker. Wat een rust hier. Heerlijk die rust. Eén huisje op het hele Schiereiland en dat is een van de gemeenschappelijk huis. Sociaal gemeenschappelijk, denk ik. Hier. Uitkijkend over de kleine belt. Ik ga dat pad helemaal langs de waterlijn aflopen. En maak ik een rondje om het Schiereiland. Het enige wat je hoort is de zee. De kabbelende golfjes die onvermoeid de kustlijn bestormen. Welkom allemaal weer op deze 2 augustus 2022. Vanmorgen om 5:15 vertrokken van de baai uit Assens. En dit is alweer de 9e video. Waarom zo vroeg vertrokken? Omdat ik de kleine belt aan het oversteken ben op dit moment. En de wind en golven op zo'n groot stuk open water, ondanks dat het windkracht 4 zou worden, toch wel vervelend zijn. Om 5:15 vanmorgen was het spiegelglad. Kon ik op mijn gemak mijn bootje in de Davids hangen, terwijl ik aan de meerboei toch behoorlijk lag te deinen. Nou, dat is allemaal gelukt. Ik ben inderdaad op een mooie rustige zee het grootste deel overgestoken. Ik nader nu de oostkust van Denemarken met de bedoeling om in de baai bij Kalvø, dat is tussen het eiland Barsø en het vasteland in, om daar te gaan ankeren. Ik heb een vislijn uitgezet voor makreel, maar dat heb ik al een paar keer eerder gedaan. Ze schijnen niet veel animo te hebben om te bijten. Afijn, ik zou zeggen, veel kijkplezier met deze video nummer 9. Het is nu 6 uur in de ochtend. Gisteren stond er een harde wind en veel vervelende golven. En aangezien ik vandaag een grote oversteek moet maken, voor een relatief grote, dacht ik, ik ga eens lekker vroeg weg. Dan heb ik nog geen last van golven. Dan is de wind nog niet sterk. En dan ben ik in ieder geval aan de oostkust vanaf dat moment van Denemarken. Dus ben ik gevrijwaard van golven voor alle westelijke en winden in dat kwadrant. Inmiddels aangekomen bij de overkant van de kleine belt. En kijk hier tegen de oostkust aan van Denemarken. We moeten nog een paar uurtjes varen. Om 12 uur verwacht ik de baai in te lopen. Mooie kustlijn. Het is wind 4. Ik vaar praktisch tegen wind in. De zeilen heeft geen enkele zin. Het is zuid-zuidwestenwind. Maar dat geeft niet. Daarom was ik vanmorgen ook zo vroeg vertrokken. Om een beetje rustig oversteek te hebben. We kijken nog even naar achteren. Dan zien we het uitstaande sleeplijntje. Voor zover het te zien is. In het midden van het beeld nu ongeveer. Maar iets vangen, hou maar. Het eiland Barsø. Nog 2 uur tot de bestemming. We varen nu recht de baai van
Kalveu in. En dit heet hier de Gennerbocht. Nou, en zo liggen we dan weer aan de volgende meerboei op 3,3 meter water. En madame is ook weer blij dat ze weer naar buiten mag. Hè? De Asmara aan de meerboei met links de haven van Kalveu. Zo loop je door een bos. Kan maar verkeren. Het bos uit. En hier kan ik dillen plukken voor de thee. Het is vandaag 8 augustus en we hebben de baai bij Kalveu weer achter ons gelaten. En we varen nu in de richting van Abenra. Het is maar een kort stukje en om diezelfde reden, het is bijna rimpeloos. Zeilopzetter heeft geen zin, dus ik vaar met de motor stationair. En we hebben een makreellijntje weer uitgezet. Dat is het witte lijntje wat jullie daar in het water zien. Ik heb mijn andere hengel klaargezet. En zo gaan we toch nog weer een poging wagen om een visje te verschalken. Zo, we naderen de baai van Abenra. En daar ligt een tanker voor anker. Ik heb de hele dag op stationair toerental gedraaid. De wind was, wat er nog was aan wind, was niet veel meer. Dat was eigenlijk, ja, tien niks. Dus ik heb veel gevist en helaas niks gevangen. Ik heb ook nog een tijdje stilgelegen op 35 meter water, maar ook dat gaf geen soelaas. We kijken hier inmiddels op de outskirts van Abenra. De haven is nog een stuk verder, want die is eigenlijk hier vandaan nog amper te zien. Die ligt in die hoek daar, maar dat laat ik straks wel even zien. 5:15, aangekomen bij de ankerplaats bij Abenra. De reden dat ik nog niet naar binnen ga, is dat het een verspilling is van geld. Want ik ga morgenochtend om 9 uur naar binnen. Dan heb ik nog een hele dag voor hetzelfde geld. En ons benzunig, ja toch? Dus we vermaken ons wel. De Hoofdstraat. Boodschapjes gedaan in Abenra. En dan was ik om 10 uur vanmorgen en ik ben om 1 uur vanmiddag daar weer weggegaan. Geen havengeld betaald uiteraard, dagpassage. En ik lig nu weer
buiten in de baai en op 7 meter water. Ik heb reumpjes gekocht ten einde raad, want ik moet en zal toch een paar visjes vangen hier. Kennelijk met kunstnaad lukt het me niet, dus nu maar een paar echte zagertjes gekocht en kijken of we nog wat scholletjes naar boven kunnen halen. Maar eten we toch vanavond nog vis, tenminste, dat hoop ik. Het is woensdag 11:15. We hebben het Abenrafjord achter ons gelaten en varen nu in zuidelijke richting met het zeiltje weer op door het Alsfjord. Het Alsfjord ligt aan Sonderborg, grote stad. Daar gaan we niet naar binnen, maar daar is wel een brugopening die ik nodig heb, maar die draait in principe 24 uur. Het is rustig weer, windje 2. Wind is een beetje noordelijk, dus half windje vaar ik nu het fjord binnen. Mijn zonnetentje staat nog maar op, want het zal weer een warme dag beloven te worden. En dat is de klif die we net gerond hebben vanuit het Abenrafjord. En hier wordt de Sonderborgfjord, nee ik moet zeggen de Alsfjord, een stukje smaller. En moeten we goed de boeienlijn voeren, want het is erg ondiep buiten de boeienlijn. Heel in de verte is de brug waar we onderdoor gaan en de volgende brug moet voor ons open gaan, want die is maar 5 meter hoog. Afgemeerd voor de brug bij Sonderburg. Volgende draaitijd is 16:38. Dus die moeten we niet missen. Simba die mag niet naar buiten, duidelijk. Die zit wel weer te piepen, maar dat doen we niet. 16:38. De brug gaat open en het volk mag erdoor. Goodbye, Sonderborg. Na de brug van Sonderborg stuurboord uit in de baai dat Femmingbund heet bij de plaats Breuger. En daar laten we ons anker vallen en blijven we een paar dagen. Bij Femmingbund. Het is dinsdag 16 augustus. 7 uur vertrokken van de baai bij Femming. Met bestemming Kiel. Maar het is een klein wereldje. Ik vaar nu op de Grote Plas weer. En het zit even een beetje dicht. Ik heb de radar maar aangezet. Weinig te zien verder. En als er wind en zon komt, dan kunnen we weer varen en het zeiltje weer op. Kielerbocht, half 1, wind 4, zuid-zuidoost.
het Kielerfjord. Dus 2 uurtjes tot de sluis. Zo, we zijn weer afgemeerd in de sluis in Holtenau. Een aandachtspunt is daar altijd de vlonders die een paar centimeter boven het water uitsteken. Daar schieten al je venders tussenuit. Dus ik heb een paar fotootjes in mijn blog staan dat je dat het beste met rubbermatten kunt doen of flinke kabelbomen, kabeltrossen. Na 11,5 uur varen op het Kielkanaal aangekomen bij de Flemhuderzee. Dat is waar ik elk jaar voor anker lig alvorens de Oostzee op te gaan. Het is een kleine binnenzee en er is een rede zoals je net zag. Maar ik lig altijd voor anker, want die palen hebben ze zo krom geplaatst, pas ik niet tussen. Dus, ik heb nou mijn whiskytje wel verdiend. Varende op het Kielkanaal bij Breiholz wordt achter de Asmara een loods verwisseld op een vrachtboot. Gisteravond hier aangekomen bij de sluis van Gieselau. Een zijtak om de Eiderrivier op te gaan, wat ik vele malen gedaan heb. Dit is tevens het einde van het Denemarken verhaal. Hierna maak ik alleen nog waarschijnlijk een korte video van de stukken die we nog moeten doen. Dat is naar Helgoland, Noorderney en het Lauwersmeer, Lauwersoog. Tot zover dus deze video nummer 9. Ik hoop dat jullie ervan genoten hebben. En vergeet niet om nog even op de rode knop te drukken om te abonneren op mijn kanaal. Bedankt voor het kijken.